Zitten. Mijn taak is teamcaptain. En nou, dat komt er nog even op deel dat we zien dat we ons bootje wordt volgen. Dat mocht er wat wezen dat we in de buurt binnen. Maar en hoeveel steen je ongeveer? Nou, wij zitten een beetje in een hel doen we alle keren. Ik krijg er wat onder. En ja, ik weet net, krijg waar wij nou staan in het algeheel klassement. Want dat is toch wel een beetje richting de onderkant, omdat wij de nodige pechhand hebben. Okay. Dus, nou, we krijgen een uitzetting van de dik aan, dus ik moet even zien wat kant wij nou even om moeten om een beetje in de buurt van het water te komen. Doen je hem? Die doen we wel. Nou ja, we zijn al vlak bij Rieën. Dus dan ben ik het paard heel even kwijt. Round, round, get around, I get around, yeah, get around, round, round, I get around, I get around, get around, round, round, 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 I get around, get around. Maar even zien dat we weer in de buurt van het water komen. Maar die kant wordt niet wezen, maar ik heb er geen idee van waar het dik uitkomt. Het is wel een avontuur, zeg maar. Ja, dat is een heel avontuur inderdaad. Het is altijd een muziekje van jongens, waar keer wij je maat waar even treffen. Nou, ik denk je brengt dus net de kant die ik hoopte hier leeuw. Het zijn mooie omwaaien jongens om eens maat te vinden. Ja, door het verkeer gestremd zit hierop. Wat hebben we hier nog gedaan? Alleen net zo nof, nou we vliegen hier gewoon in. Zo zie je dat we eens maat vinden kunnen. Het ziet er wel heel erg druk uit. Ik ga maar even voorzichtig even terug Ali. Er zitten meer zinnenbootauto's. Die zijn een oordige concurrenten, die zien de 80 op een breger in de vierde. Komt er hier nog deel of? Nou, dat hoop ik, maar ik weet net krijg weer hij precies light in de race, dus ik zal even een beltje doen. Ja, Tjetter, maar Edwin, wij kennen die zo hut even net vinden, Tjetter. Ik zei, wij kennen die zo hut even net vinden. We staan hier op een bergen bij Rieën. Ik weet net, als dat die grote antennemasterbol of zo wat bij Rieën hier al niet zegt gewoon hest. Nou, dan maken we dus hier gewoon even staan blijven. Hoeveel watt is nou voor een zin, Tjetter? Niks. Oh, dat is net zo volle. En nou? Ja, we moeten nou even zien dat we de volgende bergen weer even vinden waar we hem even onderscheppen. Dan hebben we hier kennen hoe het mij gaat. Ja, we kennen ook wel bij die vanzelf, maar het is al zaterdag om even langs de kant te staan. Dus we zitten de volgende bergen even op. De Furia One uit Ljouwert. Nog hield hij de klassementsleider, maar zal het naar Joert extra wezen. Nog 2 etappes en het verschil is nog maar 9 minuten. Hoe zal dat uitpakken? Ja, je hoort een hele belangrijke etappe, maar er is zo vol mogelijk de skeer de beperking eventueel en ooit. We beginnen uiteindelijk voor de winst, maar we proberen echt het klassement te verdedigen. Dus als skeer beperken, dan heb ik wat angst. Nou, als ik zei, we staan van het begin gewoon als leader in het klassement, dus dat wil ik graag zo houden. En ja, de concurrentie heeft de goede kansen voor deze etappe. Dus we moeten echt even goed opletten en proberen de maximale score te halen. Schitterende etappe. Nou, ik een hele mooie route, Joert. Ja, we gaan net terug wat wij dan zeggen de helft van het noorden. Want wij kennen net hoe de sluizen en geen kluwen, dus wat dat betreft is het wel wat jammer. Maar verder dan denk ik dat wij prachtig waren. Heb ik in dit keer bij Beltsem rechts in plaats van links naar Wiert, daar we gaan over Beltsem. En dan naar mijn naam, Massem, en dan weer op naar Ljouwert. Dat is een orenroute, maar noodgedwongen over dit. 2, 1, go!
De start dan van de Fury One en de Go Rings. De nummers 1 en 2 in het klassement. Ze winnen onderwijs. 3, 2, 1, go! En vanzelfs ook de Delta Lloyd, de nummer 3, die een heel stuk goed match had, is ook onderwijs. Maar bij Dongjum had ze al een minuut goed maken op de start op de nummers 1 en 2. En zo dit dan wordt de verrassing wezen van deze dag. En een stuk verder bij Rie liep dat wel te slagje. Want de Delta Lloyd Solar Team is al uitroen na 3 minuten 44 vastsprong op de 2 orenboten. Die hield iets dichter bij elkaar komen en ik bij elkaar bleven. En voor het eerst docht het vloot dan mijn naam aan en daar liep het de zong er heel al uit te wezen bij de Delta Lloyd. Maar eens vreeg je wat er los is. Gem, waarom vlieg je niet? Gem had meer zinnen nodig. Nou, en die zinnen die had deze man wel te pakken, want de vastsprong van haar is weer omgebracht naar 1 minuut 50. En dat is een hele goede zaak zelfs voor deze 2 boten. En als we bij Massum dan haast het Van Hariksma kanaal opgaan, dan docht blikken dat de Fury One een enorm gutsline had op de 2 orenboten. Want de Go-Rings leidt worden en daar hield achter is pas de Delta Lloyd. En begin Lauwertien. Voor het eerst een teruggaan, terug Lauwert bij de orde hou. Het publiek is vanzelfs enthousiast over deze boten. En de spurt wordt inzet, terug deze man. Gerard van der Schaar. Hij gaat op naar Beerdaad voor de eerste tussenstop. En vlak achter hem zitten dus die 2 orenboten. En het is torkenwisselen, want nu is weer de Delta Lloyd voor de Go-Rings. En deze jongens die dan de track and trace beheren, die zorgen dat de hele vloot Ljouwert ek binnenvaren komt. Zoals deze Polen uit Gdansk van de Gdansk University of Technology. De hele weekend dienst het knap, maar zijn zakje hield niet meer naar onderen. En daar bij de boys uit Balzet van het Marne College. En ik, onze Braziliaan, die varen weer eens een keer gewoon mee. We gaan op naar Beerdaad. En daar praten we even met de nummer 2 van het klassement. Hoe dicht het spul op elkaar zit en wat rol je nog bark in. Nou, dat is natuurlijk een kwestie van in de eerste plaats dat de tegenstander niet, als die 1 grote vis tegenkomt, dan heeft hij ineens 3 uur achterstand, want dan moet hij zijn schroef vervangen. En datzelfde kan mij ook overkomen en dan wordt die achterstand geen 9 minuten, maar misschien wel 3 uur. Dus er kan nog van alles gebeuren. Op, ik zou zeggen in het laatste uur varen, en dat zal morgen zijn, kan de situatie volledig wijzigen. En uw klassementsleider uit Ljouwert, die had problemen met de schroef. Dus de situatie is daar al oors. En zullen ze dat van morgen nog klaar krijgen met de laatste etappe van Dokkum naar Ljouwert. Wij zijn de ambulanceboot van Friesland. Als er iets gebeurt, een ongeval, het kan ook op het water gebeuren, dan zijn wij heel snel te plaatsen en dan kunnen we meteen medische zorg verlenen. Dus daarvoor zijn wij. Kijk, dit hebben we allemaal, in ieder geval dit is één van de tassen. Als we infuus moeten prikken, dus voor mensen die direct infusie nodig hebben met vocht of met medicatie, dan hebben we hier de medicatie, het vocht. Voor benauwdheidsklachten, het is nog niet nodig geweest, nee. Een paar pleisters plakken bij omstanders, maar verder zijn we deze week nog niet nodig geweest. Het gaat goed, het is ook prachtig weer, weinig wind, dus we hopen dat het tot en met morgen hartstikke goed zal verlopen. Doei. We zijn de laatste, neem maar in de gaten, nee? Oké. Nou, de bezemboot houdt in dat wij de mensen met pig opvangen. Die trekken wij naar de eerstvolgende plaats of een trailerhelling en dan leveren wij ze af en dan gaan we het veld weer in.
Wat ben je iemand nog dat zien kan? Nou, ik ken het Braziliaans. Het ben allemaal Braziliaan en een Belg. Maar gisteren hadden we de Hogeschool uit Groningen achter ons aan. Die hadden ook pech en dat was voor de eerste keer. Willy, er is nou een van het kanaal afgekomen, rechtsaf het kind. Die is gevraagd om zoveel mogelijk aan stuurboord te blijven. Die kom jij straks tegen. Ik ga nu het kanaal op achter die andere aan. En de rest pak jij wel, hè? Komt helemaal goed verder hier, ik heb het begrepen en ik pak hem wel op. Bedankt. We hoorden net dat er ligt iemand te dobberen. Hij vaart nog wel op eigen kracht. Maar dan moeten wij er wel in de buurt blijven. En dan wachten we tot hij om hulp vraagt. Of niet. Misschien wordt het ook weer opgelost. Dan hoeven we niks te doen. Hij vaart weer? Ja, vaart weer hoor. Mooi, geweldig. Alle boten, hier Danny. Wij zijn de Hermesbrug ongedoor in Leeuwarden met de laatste.